Het Nederlandse korfbalteam speelt morgen de finale van het WK in België. De ploeg van Erwin Swart won juster de hele finale in Chinees Taipei, maar groot verschil, 40 centjen. In de Lotto Arena in Antwerpen zeeg Swart, die juster in 24 hier die vierde, dat de ploeg uit Azië er in de eerste helft net om te pas kwam. Bij het skoft zie Oranje al maar 21 fjouwer voor. Ja, ik denk dat het een beetje naar de fysieke gesteldheid van Taiwan. Ze zijn gewoon net sterker nog om zoveel wedstrijden te spelen. En ze zich heel erg opladen om de wedstrijd in België te winnen. Maar ja, je zag dan dat ze moeite hebben. Nu speel je dan ik maar 4 van de 8 basisspelers maar. En ja, dat is gewoon jammer dat ze gewoon net fysiek in orde binnen om Joert weer volledig aan de start te staan. Chinees Taipei dus net in zijn sterkste opstelling. En ik boenscoach Scholtmeijer wisselt zijn hele ploeg in de tweede helft. Erwin Swart scoort 1 keer en heeft een paar knappe assists. Swart zal alle gedachten de finale op een bank beginnen, maar hoop het krijgt als in de EK-finale vliegen hier op een invalbeurt. Ja, natuurlijk, dan hoop ik op minuten. Je moet vanaf het begin kleerwijzen om in te vallen. En, ja, ik denk dat dat ook niet lukt in zo'n sfeertje waarbij fjouwen heel toerist meest binnen. Ja, dat moet wel lukken om dan kleren te wijzen om in te vallen. De Belgen winnen haar hele finale in Engeland met 30-4. Motormedium Jelve Fjouwen is de 10e editie van de WK-finale tussen de Belgen en Oranje. 1 keer won België, 8 keer Holland. Erwin Swart zocht uit naar het duel in het Hol van de Leeuw in Antwerpen. Het zou voor het publiek zo mooi zijn dat het een mooie pot wordt, maar wij willen natuurlijk zo goed mogelijk en zo vol mogelijk doelpunten maken. En dat we uiteindelijk natuurlijk maar de titel ervan terug in.